weet niet of jullie dat ook hebben, maar ik denk echt extreem veel na over alles eigenlijk. Of het wel een goede stap is, of het wel moreel is om te doen, of het mij helpt, zomaar in de missie naar de top. Ik denk over alles veel na. Is het niet tijdverspilling? Moet ik niet focussen meer op één ding? Moet ik niet extra dingen doen? En gewoon veel, ja, ik wil niet stressen noemen, maar gewoon heel veel aan het nadenken met: kan ik andere dingen doen? Moet ik geen andere dingen doen? Ben ik goed bezig? Is het goed wat ik doe? Doe ik geen troep? Promote ik geen troep? En gewoon heel veel daarover aan het nadenken. Ben ik niet mijn tijd aan het verspillen? En soms ga je dan een beetje overthinken, weet je wel. Dus dan stel ik 21 of ik ben 18 als je dit kijkt. En ik heb ook een stagiair bijvoorbeeld, Wouter. Aardig gozer. En die zit ook te stressen, maar die is 17. En die is al bezig met verkoop bol.com en edit, weet ik wat allemaal. Die verdient dan best wel lekker. Maar dan toch zitten we te stressen. En dat vind ik eigenlijk zo bizar als je erover nadenkt. 99% van de mensen doet dat gewoon niet. Er zijn een heel klein percentage van de mensen wat al goed bezig is en dan nog de hele dag loopt na te denken van: fuck, moet ik niet meer doen? Kan ik niet meer doen? En heel vaak denk ik dan ook van bijvoorbeeld scalable promoten en zo van: is dat wel moraal? Ja, dat is moraal, want investeren is gewoon goed. Alleen doen andere mensen het soms aan denken als ze negatief over je praten, weet je wel. Van ja, dat is een scam of zo. Terwijl het gewoon totaal niet zo is. Het is gewoon letterlijk niet zo. Het is feitelijk, objectief niet een scam. Het is oprecht de beste methode om op lange termijn een vermogen te creëren. Dat is gewoon zo. En als je dan toch die negativiteit weer in krijgt, ga je toch soms twijfelen. Maar dat is helemaal normaal, dat is prima. Maar dan moet je er even over nadenken en dan kom je uiteindelijk wel weer tot de conclusie. Als je daadwerkelijk iets doet dat goed is, van oké, het is goed, ik ga ermee door. Daarom moet je altijd moreel handelen. Als je niet moreel handelt, dan krijg je sowieso slechte karma. Dan ga je sowieso, God kijkt mee, dus dan ga je sowieso dat weer driedubbel zo hard terugkrijgen. Dan ga je niet vooruit geholpen worden door het universum, zeg maar. En het is gewoon slecht. Je mag nooit immoreel handelen. En als je dan soms negativiteit weer heen krijgt en je gaat eraan twijfelen, dat is dus goed. Dan kan je voor jezelf oordelen van: oké, ben ik nu goed bezig of niet? En als je niet goed bezig bent, dan moet je heel gauw iets anders gaan doen. En ik zat er laatst dus ook weer over te denken, want ik ben dan met dat Follego gestart. Dat weten een aantal van jullie als je die vorige video hebt gezien, die Day in the Life. Wat eigenlijk ook gewoon een lange autovlog was, maar dat terzijde. En ik ben daar eens mee gestart en dat wil ik nu van de grond krijgen. Nou, ik sta nu op het punt om een hele grote stap te gaan nemen. Ik ga namelijk weer een nieuwe auto halen. En dat wordt er niet zomaar eentje, geloof me, dat wordt echt een Batmobile. Alleen, dat mag ook wat kosten. Sterker nog, dat kost bijna al mijn geld. Maar niet bijna, maar dat kost al mijn geld. Ik ga nu dus die auto halen. Dan sta ik letterlijk om nog 1000 euro op mijn rekening. Nadat ik die auto heb gehaald. Dan is alles weg. Alles gewoon. Ik heb zelfs een aantal bitcoin verkocht. Alles gewoon. Ik ben gewoon vol al in daarop. En dan daarna komt er wel weer geld weer binnen van Scalable. En dan krijg je BTW terug. En weet ik veel wat allemaal. Dus daarna is het alweer prima. Ongeveer een maand later. En dat is fijn om van tevoren te weten. Maar toch is het dan heftig als jij dat over gaat maken. En dat ga ik als het goed is deze week doen. En dan is gewoon alles weg. Ik heb daar fucking lang voor gewerkt. Echt heel, heel hard voor gestreden. Elke dag fucking 6 TikToks maken. Fucking overal scheid aan hebben. En dan is gewoon in één keer bam, weg. Alles in die auto. En dat is toch fucking spannend gewoon. En daar zit ik heel vaak naar voor na te denken. Van: moet ik dat nou wel doen? En moet ik daar wel mee doorgaan en zo? En dan kom ik toch altijd tot de conclusie van: ja, daar moet ik wel mee doorgaan. Waarom? 1. Ik ben 21. Bijna 22. En dan rijd ik een fucking, fucking dikke auto. Dat vind ik het al waard. Als je dat om 17 of 18 had gezegd, had ik sowieso gezegd: ja, doen. Want over een paar jaar is dat allemaal weg natuurlijk. Hè? Dus ik vind het allemaal onzin natuurlijk. Die klimaatmaatregelen en zo. Maar ja. Als de overheid het doet, kan je er weinig tegen doen. Dus dat gaat over 2030, dan is dat gewoon allemaal weg. Dan kan je gewoon geen auto's meer rijden waarschijnlijk. Je kan in ieder geval geen nieuwe meer kopen. Deze auto is ook best wel nieuw en er zit allemaal van die PPF-filters op en zo. Helemaal kut, maar oké. Okay. Kan het er ook niet afhalen, want dan gaat de garantie eraf, et cetera. Maar over een tijdje kan het gewoon niet meer. Dus we moeten gewoon van genieten nu het nog kan. En als je dan 21 of 22 bent en je rijdt zo'n bak en gewoon lekker zo Miami van Will Smith aan, rij je door Scheveningen, dat is gewoon lekker man, dat is top, dat vind ik genieten. En al helemaal als je dan dadelijk door Italië rijdt, door de bergen en zo, dat vind ik het allermooiste wat er is. Daar kon ik ook echt van genieten toen ik dat één keer heb mogen doen met mijn vorige BMW 440i. En toen was het me helaas niet meer gegeven daarna.
Maar oké, dat terzijde. Het gaat er dus om, het is normaal zeg maar als je twijfelt. En als je constant aan denken bent. Dat is juist heel goed, want heel veel mensen doen dat niet. En als je dat wel doet, is het een teken van dat je voelt dat er iets meer in je zit. Dat je gewoon naar voren moet, weet je wel. Niet iedereen kan 9 tot 5 op kantoorbaan zitten. En daar is verder niks mis mee, hè. Even serieus. Mijn moeder zit, doet dat gewoon, mijn vader, bijna iedereen die ik dat ken. Er is verder niks mis mee. Ik heb daar ook alles aan te danken. Maar sommige mensen die hebben gewoon zoiets van, ja fuck, ik moet gewoon naar voren, weet je wel. Ik moet gewoon veel geld verdienen. Ik moet die onderneming starten. Ik moet beroemd worden. Ik moet een dikke auto hebben. En ik weet niet wat het is. Ik kan er ook niet echt een vinger op leggen of zo. Maar ja, dat heb ik gewoon. Ik kan er gewoon niks anders aan doen. Ik zit nu dan nog in de oude Renault. En hoe dankbaar ik ook voor ben dat ik er gewoon in mag rijden. En dat ik niet in Syrië woon en mijn kop eraf wordt geblazen en zo. Toch is het gewoon kut. Ik wil, zeker nu ik al heb geproefd al aan die mooiere auto, wil ik toch gewoon weer die mooiere. En het is gewoon een soort competitie in je hoofd. Ik weet niet hoe dat zit, maar ik kan mijn vinger er niet op leggen. Maar je moet gewoon, je voelt iets van binnenuit, je moet gewoon naar voren gaan. En soms kan je daardoor ook immorele stappen nemen. Maar dat mag je nooit, nooit doen. Ik denk dus altijd 3 keer na voordat ik iets doe. Ik ga nu dus met Follego, dat was eigenlijk het punt. Ga ik met die auto, dat gaat echt wel giga viraal gaan, denk ik. Tenminste, ik moet er eigenlijk vanuit gaan dat het viraal gaat. En dan kan ik er iets aan koppelen om weer geld mee te verdienen. Dat had ik vorige keer niet gedaan, maar dat is gewoon extreem zonde. Ik heb met die launch van die vorige auto, had ik niks eraan gekoppeld. Geen geld mee verdiend. Met Op1 toen ging ik ook super viraal. Niks eraan gekoppeld, geen geld mee verdienen. Dat is gewoon dom. Dat waren lessen, daar heb ik nu van geleerd. En nu ga ik er wel wat aan koppelen. Dus ik ben nu bezig om een cursus op te zetten. Ja jongens, Koen krijgt uiteindelijk toch gelijk. Ik word toch cursusverkoper, ook al was ik dat eerst niet. En ik ben een cursus aan het opzetten, maar wacht even voordat je gaat oordelen. Het is een cursus over groei op social media. Nou, het feit dat jij dit kijkt, betekent dat jij dus weet dat ik wel vrij goed ben qua groei op social media, zeg maar. Ik weet wel hoe het spelletje werkt, want jij kijkt niet op social media. Dus dat is het hele punt. Dus het is sowieso al goed, zeg maar. Als je met die cursus iemand bereikt, dat wordt allemaal via social media. Dat bewijst het punt al dat ik geschikt ben om die cursus te schrijven. Want anders bereik ik jou niet via social media, snap je? Dus dat is sowieso een goed ding. Plus, ik zit dan heel vaak na te denken, omdat cursusverkopen natuurlijk redelijk negatief beeld is in Nederland. En voor heel veel dingen is dat terecht. Maar ook heel vaak is dat gewoon onzin. Het is een beetje een stigma geworden. En ik zit te denken, ja, maar als je toch gewoon goede informatie geeft en mensen oprecht kan laten groeien voor een redelijk kleine prijs. En ze kunnen daar onwijs veel meer uit halen dan wat ze ervoor betalen. Wat is daar dan fout aan? Helemaal niks. Dus ik ben nu een cursus aan het schrijven. Dat wordt in een Notion dashboard. Dan heb je allemaal modules. En dan kan je ook allemaal doorklikken, interactief en zo. En er komt ook een AI-bot bij. Dus dan kun je aan die AI-bot, dan ga ik dan alle informatie inladen van die cursus. En dan kan je daar dus alles aan vragen. In principe alsof je tegen mij praat. Want die AI-bot heeft mijn kennis. Dus je kan dan ook vragen van, yo, wat zijn goede content-ideeën voor mijn niche? En dan weet die AI-bot op basis van mijn kennis, gaat hij dus content ideeën voor jou genereren. Nou, dat ga ik er ook allemaal bij zetten. Alleen dat is €150 waard. Want de cursus wordt €150. Dus dat is fucking goedkoop. Want een normale cursus is €1000 of 997 natuurlijk. Dus dat is, alleen dat is het al waard in mijn opinie. Plus, social media is tegenwoordig, kan je er niet omheen. Stel jij hebt een fucking broodjeszaak of een slagerij of zo. Als je geen social media gebruikt en ik open een broodjeszaak naast jou en ik gebruik wel social media, word jij eruit geconcurreerd. Dus je moet er gebruik van maken, anders ga je gewoon kapot. Er zijn nu frietzaken in Amsterdam. Daar staan gewoon 2 uur lange rijen met alleen maar Chinezen. Want die Chinezen zoeken op TikTok Best Fries Amsterdam. Dan krijg je gelijk één dezelfde bovenaan blijkbaar. En die staan gewoon 2 uur in de rij. En die gaan dan niet kijken naar anderen waar het friet misschien wel net zo goed is. Maar 1 gast heeft gewoon TikToks gemaakt over die fucking frietzaak. En daardoor staan er 2 uur lang Chinezen in de rij die allemaal €40 per persoon uitgeven. Waardoor zijn omzet gewoon met €10.000 per dag verhoogd wordt. Zo werkt het. Zo werkt het tegenwoordig. Dat moet je in elk bedrijf doen. Ook al heb je een fucking MKB-bedrijf, een supermarkt. Als jij gewoon content maakt, krijg je meer klanten, krijg je meer omzet. En ik vertel jou dus in die cursus hoe dat allemaal moet. Het feit dat jij überhaupt bereikt wordt door die cursus is een testament dat ik weet waar ik over praat. Plus, met die auto ga ik zo viraal. Denk ik. Hè, daar moet ik van uitgaan. Stel, het gaat niet zo viraal. Nou ja, oké, jammer dan. Maar ja, dat is altijd nog beter dan ervan uitgaan dat het niet viraal gaat en de kans missen om daarmee veel geld te verdienen. Dus iedereen moet het tegenwoordig gebruiken gewoon. Ook al ben jij een, noem eens een beroep.
Oké, misschien niet in een baantje, maar als jij een onderneming hebt, een e-commerce store, een MKB-bedrijf, een fucking huisartsenpraktijk, dan kan je al meer geld verdienen door content te maken. En het hoeft maar een uurtje per dag te zijn, een half uurtje per dag. Het hoeft echt niet moeilijk te zijn. Je kan zelfs nog een editor in dienst nemen. AI-tools komen enorm in opkomst, waarmee je ook gewoon kan editen. En dat komt ook allemaal erin te staan. Voor ook nog in die cursus ga ik ook zetten hoeveel je kan vragen voor een influencer. Dus stel een influencer wil jou promoten. Hoeveel kan hij dan vragen? Hoeveel moet jij diegene ervoor betalen? Zodat je niet te veel betaalt of te weinig. Dat je een beetje een idee hebt van de prijzen in de niche. En dat is €150 waard. Dus het is enorm veel meer waarde dan wat je ervoor betaalt. En ik ga er ongetwijfeld backlash van krijgen, dat weet ik. Maar ik heb er dus heel lang over nagedacht. Dat is het hele punt. Ik heb er heel lang over nagedacht. Is dit wel een goede deal voor de koper? Voor mij sowieso, want ik ga er veel geld mee verdienen. Maar is het een goede deal voor de koper? Heb ik wel de juiste input erin gezet? Heb ik genoeg informatie erin verwerkt om deze prijs te kunnen rechtvaardigen? En daar heb ik heel lang over nagedacht. En de antwoord is gewoon ja. Dus als het antwoord dan ja is, dan kan je daarna met heel veel zekerheid voortschrijden. Dan kan je met heel veel zekerheid verder gaan. En dan hoef je ook niet te twijfelen als dadelijk Koen weer een video over je maakt. Met te zeggen, ja, cursus kopen dit, dat. Zeg ja, dus koop hem dan. Dan kan je zien dat het goed is. Als het gewoon goed is, dan heeft niemand wat te zeggen. Dus daarom is het heel belangrijk dat je vaak nadenkt over wat je aan het doen bent. Dan ben je veel zekerder. Dat is sowieso logisch, want als je iets slechts doet en iemand zegt wat over jou, dan voel je jezelf al slecht. Dan weet je eigenlijk van jezelf al, ik moet het niet doen. Iedereen weet van zichzelf wel, als je iets fout doet, dat je het fout doet. En uiteindelijk komt het altijd boven. Dus wees moreel, wees goed in je hart en doe dingen waar niet alleen jij beter van wordt, maar ook de andere partij. Sterker nog, de andere partij moet er beter van worden dan dat jij er beter van wordt. Dus als ik er 5 keer beter van word, moet hij er 100 keer beter van worden. En dat is ook zo met deze cursus, denk ik. En dit is geen verkooppraatje, maar ik zit gewoon even mijn gedachtegang omtrent dit met jullie te delen. Ik ben wel lekker aan het doorpraten. Zo 12 minuten zijn we bezig. Net lekker naar de gym geweest. Ik ga nu even wat kip halen. Moeten we even groeien. En de komende tijden zijn heel spannend, jongens, voor mij. De komende tijden zijn heel spannend voor mij. Die auto. Launch van de cursus. Launch van de platform. Moet echt viraal gaan. Het gaat waarschijnlijk veel backlash weer krijgen. Ik verbaas er me nog over. Ik had gisteren was er een NOS Stories post. Over dat hele gejank met pre-workout is gevaarlijk en zo, zeggen deskundigen. Nou, prima. Dus ik had eronder gecomment van, kap me dat gejank. Dan krijg je gelijk 5 gasten. 5 echte karels gewoon. Echte fucking karels krijg je eronder. Van, heb je ook gejankt in je auto? Ik dacht echt oprecht dat mensen het al vergeten waren. Dat is 5 maanden geleden. Ik ben het al bijna vergeten. Even serieus, waar de fuck maak je je druk om? Als jij dan over iemands anders leven dat nog gaat commenten en zo. Ik dacht oprecht dat mensen vergeten waren. Maar het is wel een mooie indicator. Want ik denk oprecht als ik deze video of deze auto ga posten. Dat die wel echt. Maar ja, ik verwacht sowieso minimaal 1 miljoen views op die ene post. En misschien wel 3 miljoen views. Ja, ik ga uit van tussen de 1 en 3 miljoen. Maar daar ga ik nog even een updateje over geven. Ook op dit kanaal. Dit is de eerste video op het Nieuw Geld kanaal trouwens. Autovlogje. Leuk jongens. Welkom. Abonneer even, want Nieuw Geld seizoen 3 komt er ook weer aan. Ja, dat ook nog trouwens. Dus we zijn echt weer keihard aan het knallen. We gaan die auto halen. Cursus. Nieuw Geld seizoen 3. Follego.com. AI Assistant. Ik en Joep ook nog mee bezig. Dat is ook die AI-bot die ik ga maken. Dat ga ik in mijn eigen bedrijf weer verwerken. En dan mensen natuurlijk weer doorverwijzen naar AI Assist. Dus het is één grote funnel. We gaan enorm veel kennis bij elkaar krijgen. Enorm veel attentie. En dan gaan we allemaal weer omzetten in geld. We gaan opnemen met Salar Azimi overmorgen. Nee, morgen al. Salar Azimi. Kosso is daarbij. Crypto Stasher. Nog een paar andere gasten. We gaan opnemen met Joey Bravo. Dus blijf kijken jongens. Abonneer hieronder. Ga naar die 10.000 abonnees. En ik zie jullie in de volgende. Ciao.